De geest van Bob Dylan waart rond over de landerijen van Mussel, Oost-Groningen. En vooral in het hart van echte fan en Musselker Siep Schoenmakers. Ik ben een heel fanatiek Dylan-fan. En ze noemen me hier in het dorp soms wel eens Siep Dylan, zeg maar. De betekenis van Bob Dylan voor de popmuziek is nauwelijks te onderschatten volgens hem. Ik denk dat het niet te onderschatten is. Dat moet je op hetzelfde niveau zien, denk ik, als de Beatles. En die hebben dan maar een paar jaar gefunctioneerd. Maar wat die man aan oeuvre heeft nagelaten is natuurlijk onvoorstelbaar. Maar dat zullen 350, 400 nummers zijn of zo. Waarbij toch zeker 20, misschien wel 30 evergreen zitten die eeuwig gespeeld zullen blijven worden. En nu ook in het Gronings. Want een honderdtal van die klassieke Dylan-songs heeft Schoenmakers in het Gronings vertaald. Hij zingt zelf niet, maar daar hebben we de Groningse zanger Alex Vissering voor. Rechtvierig opgerust, hoop daar stolt hij dat ik blijft. Hoop daar stoe de woer uit kist en daar stom geen post. Een deur het licht. Normaal ben ik daar geen voorstander van om dingen te vertalen. Ik heb het zelf ook wel eens gedaan, ook voor anderen. Maar Siep Schoenmaker die heeft het... Die heeft echt ik denk al wel misschien wel 100 nummers van Bob Dylan vertaald. Maar en dat gaat hem echt ontzettend goed af. Maar het gaat erom dat die spirit die in het Engelstalige nummer zit, dat die ook in het Groningstalige zit. En dat zit er echt in. En zo wordt Forever Young. Dat is Forever Young. En If You Ever Go to Houston. Dat wordt bij mij dan als er ooit nog eens naar start geweest. En er zijn nog een aantal nummers van Bob Dylan, die spreekt me ontzettend aan, ook zelf. Maar je moet er echt helemaal in kruipen. Volgend jaar wordt de grootmeester 70 jaar. En daarom organiseert Schoenmakers samen met cultuurkring De Muze op 24 september het Noord-Nederlands Dylan Festival aan het Lindemeer in Mussel. En zo blijkt dat Dylan nog steeds springlevend is, ook in het Gronings. Your hour, your...